Hello, this is Fatboy Slim, and of course you're watching FLG TV. He's a master. The man with a master plan. Als je van muziek houdt, dan luister je naar 3FM. We are here at 3FM, which is one of the biggest radio stations, to do an interview with Giel Beelen. En ik zou zeggen, tenzij je in de auto zit, put your hands up voor Mr. Fedde Legrand, want die is hier in de studio. Fedde, goedemorgen. Goedemorgen. Nou, het is in ieder geval nog een beetje donker buiten. Je bent hier eventjes ook in het land vanwege het dance event. We're actually now in Amsterdam. It's me, Mitch, and a guitar player who's not here yet. But we have a live performance on one of the most viewed Dutch television shows. Ja, het was erg lang wachten, maar nu is hij dan toch eindelijk het officiële debuutalbum van Mr. Put Your Hand Up for Detroit. Hij is zeker een van de populairste DJ's van de wereld, Fedde Legrand. En je bent in Nederland, want je bent ook volgens mij totaal en altijd weg. Maar even hier, want het is een Amsterdam Dance Event, hè? Ja, het is ongeveer 3 tot 4 dagen. En eigenlijk de hele wereld van partyorganisatoren tot DJ's tot promoters, alles zeg maar, is hier even in Amsterdam. My name is Fatboy Slim and I'm here in Amsterdam for the ADE or Amsterdam Dance Event. And I'm playing tonight at Panama. Yeah, I haven't been here for a while. We were going through what a concentration there is of fantastic Dutch DJs. If you think about the rest of Europe, there's a concentration. I don't know what is it. Something in the canals that makes great DJs out of Dutch people. Ik heb even een mega mix gemaakt. Jouw eigen album output in een minuutje. We komen niet alleen house tegen, maar ook funk. Nou, het is een beetje. Het is mijn vertaling van inderdaad funkmuziek. Ja, funkmuziek is hele fijne muziek, vind ik. Wat waren jouw funkers? Vroeger? Ja. Of nog steeds eigenlijk. Ja, George Clinton is mijn held. Funkadelic? Ja, absoluut. Bootsy Collins natuurlijk voor de baslijn. Dus ik ben geen kenner, maar ik ben wel een groot liefhebber. Ik ben ook een beetje opgevoed met funk. Dan hoor het gelukkig lekker terug. Ja. Doe je mij in ieder geval een groot plezier mee. Nou, dan heb je al een beetje een indruk van wat het album inhoudt. Ja, ik vind echt te gek. Goede sounds en echte liedjes. En soms gewoon beukt het ook van eventjes alleen maar. Welke vrienden heb je bij je? Ik heb Mitch. Dat is een zanger waar ik heel graag mee werk. En Erwin, wat een getalenteerd gitarist is. Want ik dacht ik kan wel heel stoer een cd'tje opzetten. Maar dat laat ik liever aan Giel over. Dat doet Giel wel. Dus ik dacht, ik doe iets leuks, iets kleins. Moois, ingetogen, melodieus, een beetje lyrisch zelfs. Ja. Zet hem op. Dank je wel. Thoughts in my head got me thinking, asking myself, what am I living? Now to be such a heavy burden, it's time to tear down these curtains. Let the truth be heard, give it to me word for word. That's all I really ask for. I can handle it. In het kader van de Amsterdam Dance Event vanavond is hier de Escape Venue. Ik ben
nu eigenlijk wel weer veel aan het remixen, want ik kon natuurlijk een tijdje niks doen. Dus nee. ik heb net Fedde Slim gedaan trouwens. I did the edit for my own sets. Why did you pick this one? It's actually something to do with watching clips of him playing it around the world. The thing is, it was just not playable for me in the original version, so it was a good way for me to make it playable. Because I sort of found it somewhere, and I thought, and it's him playing it in Miami. And then playing the piano chords better than I can. I love the way every time he DJs, he plays the ding, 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 ding. Just want to say thank you very much for doing the remix and getting it to number one in the Beatport chart. And to say thank you, I brought you something all the way from Brighton. These are my little takes on your song. So next time you play in Brazil, you can play this one. And next time you come to Brighton, come and see us and play this one. My gift to you, Fedde, on FLG TV from Fatboy Slim. Thanks, Norman, for the CD. And I'll definitely play it. I love doing your remix, love to work on your stuff, and hopefully we can do something together in the future.